Jarenlang zijn er zorgen over de gebrekkige aandacht van havenbedrijf Noordseapoort voor de aanpak van ondermijning. Kort gezegd zijn de bedrijven in de haven, de diensten en wij als gemeente ontevreden. En verder in deze uitzending. Gentse Vaart na een jaar weer open. En je bent nooit te oud voor een datingsite. Goedenavond. Havenbedrijf Noordseapoort heeft jarenlang onvoldoende aandacht gehad voor de aanpak van ondermijning in de haven, ondanks herhaalde oproepen. Dat blijkt uit documenten die in handen zijn van Omroep Zeeland. Gedeputeerde debat van de provincie en burgemeester Dijksterhuis van de gemeente Borselen slaan begin 2021 alarm. Veiligheid krijgt nauwelijks aandacht in de havenstrategie. Maar ze krijgen een belofte. Het zal prominent terugkomen in het strategisch plan later dat jaar. 3 maanden later blijkt die belofte weinig waard. Slechts 1 zin is toegevoegd aan het plan. Ondernemers laten ook van zich horen. Ze delen hun zorgen met de burgemeesters over het achterblijven van de actieve rol van Noordseapoort als het gaat om veiligheid en ondermijning, terwijl er wel een duidelijke behoefte ligt bij de ondernemers. Ook daarna wordt er wel beloofd dat er meer gaat gebeuren, maar echt resultaat blijft uit, blijkt in 2023. Kort gezegd zijn de bedrijven in de haven, de diensten en wij als gemeente ontevreden. En als er iets gebeurt, wordt er steeds een afweging gemaakt, merken de ambtenaren. We merken dat economisch belang hier continu conflicteert met veiligheidsbelang. Wat zegt dit over het gevoel van urgentie bij NSP? En in de studio aangeschoven is Rick Bolt. Ja, hoe heeft het nou zo lang kunnen duren? Nou, het heeft er vooral mee te maken dat het allemaal draait om een verschil van inzicht over welke rol het havenbedrijf nou heeft op het gebied van veiligheid. Volgens de gemeente, de provincie en ondernemers in de haven zou het bedrijf veel verder voorop moeten lopen in die strijd tegen criminaliteit. En ook daar echt verantwoordelijk voor zijn. Maar het havenbedrijf zelf zei, ja, in die tijd waren we meer een verbinder. Willen we partijen met elkaar in gesprek brengen. En deze vraag was dan ook echt nieuw voor hen. De haven was tot dat moment eigenlijk altijd verantwoordelijk voor, zeg maar, de veiligheid op het water. En in één keer werd hen een vraag gesteld over, ja, doe ook wat aan ondermijning. Nou, daar zijn waarschijnlijk wel wat verschillende beelden geweest over de snelheid waarmee zoiets te realiseren is. En ja, dat heeft langer geduurd dan sommige mensen gedacht hebben. Maar intussen zijn we wel daar echt heel erg druk mee bezig. Een van de punten van kritiek was dat Noordseapoort zich meer zag als een verbinder en niet als verantwoordelijke voor de veiligheid in de haven. Hoe kijkt u daarnaar? Noordseapoort is echt een verbinder. Hè? Dus daar ben ik het helemaal mee eens. Want we hebben ook niet heel veel bevoegdheden. Hè? Wij kunnen bijvoorbeeld geen bonnen uitschrijven. Wij kunnen geen mensen aanhouden. Daar hebben we echt andere organisaties voor nodig. Dus ja, wij zijn degene die zorgt dat er goed wordt samengewerkt in ons havengebied. Rick, hoe gaat het nu? Ja, volgens de gemeente gaat het nu echt wel stukken beter. Zo is er flink geïnvesteerd om de haven ook echt fysiek veiliger te maken. En is er ook veel meer aandacht voor veiligheid in de strategie van het bedrijf. Ja, de gemeente, het is helemaal feit uit het verleden. De gemeentes geven dus nu aan tevreden te zijn. Waarom is het dan eigenlijk nog belangrijk om het hierover te hebben? Nou ja, het roept natuurlijk wel de vraag op of de aandeelhouders, dat zijn in Zeeland zijn dat de provincie, maar ook de gemeente Terneuzen, Borselen en Vlissingen, of die wel genoeg invloed hebben op de koers van het bedrijf. Want ja, als deze vraag al zo lang duurt voordat die beantwoord wordt, hoe zit het dan met andere vragen? Rick Bolt, dank je wel. De Gentse Vaart tussen Kapellebrug en Hulst gaat vanavond weer open. De weg stond mede door het vele vrachtverkeer bekend als een gevaarlijke weg. Daarom werd ruim een jaar geleden begonnen met de herinrichting ervan, waardoor die nu een stuk veiliger moet zijn. Maar het is heel veel verbeterd, dat kun je wel zien. De veiligheid gaat boven alles natuurlijk. En toen al wat drukker op de wegen en fietsers, afijnbrommers, noem maar op. Hè. Maar sommigen willen het eerst zien voordat ze geloven dat de weg nu echt veiliger is. Ja, we zullen maar zien, hè? Zo om en afwachten. Ik heb er niet veel vertrouwen in die veiligheid. Rond de heropening was een feestelijk moment gepland, maar vanwege het dodelijk ongeluk in Terholen vorige week is dat afgelast. Het dak van de Jan van den Doelschool in Zierikzee wordt vervangen. De school kampt al jaren met lekkages en heeft daar ook meerdere keren aandacht voor gevraagd. Steeds werd geprobeerd de lekkages te repareren, maar de problemen hielden aan. Nu is besloten het hele dak te vervangen. Dat gebeurt tijdens de zomervakantie. De reparatie kost zo'n €300.000 en wordt voor het overgrote deel door de gemeente betaald.
En het kabinet gaat meer investeren in kennis en opleidingen rond kernenergie. Dat vertelde staatssecretaris Johannes de Bat van Klimaat en Groene Groei tijdens de afsluiting van de minor nucleaire technologie aan de HZ in Vlissingen. De Bat hoopt meer talent aan te trekken. Bij ons thuis gaat het vaak over kernenergie, aangezien mijn vader bij de kerncentrale werkt. Dus het leek me sowieso leuk om er meer over te weten. Dus het was heel leuk om er nu op zo'n intensieve manier veel meer over te leren. De minor groeit en telde 26 studenten van verschillende hogescholen. En of die studenten ook in de sector willen gaan werken? Ik wil zelf in de nucleaire sector gaan werken. Dus ik zou bij de EPZ of bij de Covra zou ik het gaaf vinden om te werken. En misschien later ergens anders in het land. Ik ben bang van niet. Ik vond het heel leuk om het een keer te doen. Maar om echt altijd erin te blijven, ik weet niet of dat helemaal mijn ding zou zijn. Ja, een gevalletje jammer, maar helaas. Gaan we kijken naar later in deze uitzending. Dat is prachtig. Wie had dat ooit gedacht? Ik denk dat ook wel zijn droom uitkomt nu. Maar waar gaat dat over? Dat hoor je straks. Maar nu eerst iets heel anders. Eenzaamheid. Het is er in alle vormen en maten. Maar hoe ga je daarmee om? Als bijvoorbeeld je partner overlijdt, je in een zorginstelling terechtkomt en dat je je maatje naast je ontzettend mist. En ook al ben je omringd door mensen, in het leven sta je dan ineens alleen. Dit is de 90-jarige Piet Karman. Hij woont in een zorgcentrum van Stichting Ouderenzorg Noord-Beveland in Kolijnsplaat. Hij is verslingerd aan muziek maken, werkte als bakker en schrijft graag. 5 jaar geleden overleed zijn vrouw. En ondanks dat meneer Karman het plezier in het leven heeft hervonden, mist hij iets. Ik heb het dus op de vergadering gezegd van nabestaanden. En ik flapte het er wel een beetje uit hoor, maar ik zeg ik mis gewoon dat warme lijf. Dat mis ik, dat is de honger, huidhonger misschien. En ik noem dit het kamertje ook wel eens de hunkerbunker. Ja. Hij maakt er een grapje van, maar praten over deze vorm van eenzaamheid is vaak nog een taboe. Toch besloot meneer Karman het te delen met verpleegkundig specialist Elisa Loa. Piet is iemand die zet je wel tot denken. Ons eerste gesprek had hij al gelijk over huidhonger. Dan ga je als verpleegkundige of als zorgverleners al gelijk denken aan... Ja, we zijn geneigd om aan oplossingen te denken. Hè? Maar in de loop van de jaren zijn we eigenlijk achtergekomen wat de eenzaamheid voor hem betekent. En dat is toch wel, dat heeft toch wel een andere nuances. Meneer Karman besluit eerst zijn netwerk weer op te bouwen, onder andere via Facebook. Maanden na het eerste gesprek is het gevoel niet weg en besluiten ze samen iets geks te doen. Toen zijn we eigenlijk specifiek gaan onderzoeken van, ben je dan op zoek naar een vrouw of wil je dan weer iemand hebben in je leven. Dus dacht ik, nou, waarom niet op een datingsite? Het was wel een leuk avontuurtje. Piet had een abonnement voor 3 maanden genomen. Maar hij was eigenlijk wel vrij snel eruit gekomen van, dit is toch niet wat ik zoek. Ja, nee, ik vind het heel moeilijk. Je kan elkaar niet leren kennen in 1,5 dag of in een halve week of in een reisje naar Duitsland. De zoektocht heeft geen warm lijf in zijn bed opgeleverd, maar hem wel in laten zien dat het vooral de verbondenheid met iemand is die hij mist. Hij schrijft boeken in een Zeeuwse taal, dus daar zegt hij, ja, ik heb er niks aan iemand die dat niet verstaat. Hij speelt graag zijn muziek op allerlei verschillende manieren. En hij wil iemand hebben die toch daar ook affiniteit mee hebben. Door zijn verhaal te delen hoopt hij anderen te helpen die met hetzelfde gevoel worstelen. Het zou zo fijn wezen als ze ook eens de vrijheid hadden, de vrijmoedigheid om het te zeggen. Gewoon. Want één ding weet hij na dit avontuur zeker: praten, dat lucht op. De stijging van de WOZ-waarde in Zeeland is veel lager dan in het rest van het land. Waar de WOZ-waarde landelijk met ruim 10% steeg, is dat in Zeeland 7,2%. De gemiddelde WOZ-waarde in Zeeland is €342.000. In Terneuzen is de stijging het hoogst met 9% en in Sluis het laagst met 3,6%. De VVD en Sluis Lokaal moeten eerst gaan werken aan hun onderlinge vertrouwen voordat ze gaan onderhandelen over een nieuwe coalitie. Dat adviseert de informateur René Ruijsen. De coalitieonderhandelingen in Sluis zijn in een impasse beland omdat partijen er maar niet uitkomen. Ruijsen adviseert nu dat de 2 grootste partijen eerst met elkaar om de tafel gaan en pas nieuwe partijen uitnodigen als Sluis Lokaal en de VVD weer door één deur kunnen.
En voetballer Jan-Paul van Hekken uit Arnhemuiden gaat voor €60 miljoen naar Tottenham Hotspur. De transfer hing al een tijdje in de lucht, maar zou nu rond zijn volgens Voetbal International. Het is de 5e hoogste transfersom die voor een Nederlandse voetballer ooit wordt neergelegd. De Arnhemuidenaar zou voor meerdere jaren hebben getekend bij de club in Londen. En het nieuws over een dorpsgenoot valt bij Arnhemuidenaren goed. Prachtig om een Zeeuw bij zo'n grote club te zien voor zo'n groot bedrag. Echt fantastisch. Dat is prachtig. Wie had dat ooit gedacht? Ik denk dat ook wel zijn droom uitkomt nu. Knappe prestatie, jongen van Arnhemuiden. Aan de ene kant absurd dat er zulke bedragen rondgaan in het voetbal natuurlijk. Zo, echt. Nou, als ik een tiende ervan zou krijgen, zou ik al blij wezen. Ik kan er zelf alleen maar over dromen. Die heb ik niet in mijn zak. Ik heb begrepen dat de club in Arnhemuiden daar geen voordeel bij heeft. Dat is alweer jammer eigenlijk. Ja, en hoe dat zit met die transfersom, waarvan dus een deel naar JVOZ en Goes gaat en dus niet naar Arnhemuiden, dat lees je bij ons online. Het startte met veel bewolking, maar gaandeweg kwamen er opklaringen en won de zon bij maximaal 25 graden. De komende dagen wordt het echt zomerweer met temperaturen van ruim boven de 25 graden. We starten morgen met 28, vrijdag dan wordt het tropisch, maar dan ook dan een grotere kans weer op regen en onweer. En tot slot, wat is er aan de hand in Aardenburg? Morgen wordt daar een protestwaken gehouden. Want parochianen willen daarmee hun ongenoegen uiten over de sluiting van de Heilige Maria Hemelvaartkerk. Oorzaak is een ruzie tussen het bisdom in Breda en de lokale kerkgangers. Die laatste hebben zelfs de oorlog verklaard aan het bisdom en betichten ze ook van dictatoriaal gedrag. Alles behalve gezellig dus daar in Aardenburg. Meer hierover bij ons online en dat is dus in de app of via omroepzeeland.nl. Voor nu in ieder geval nog een fijne avond.